hier vroeger bij de baas al een bakfiets. Dan moest ik eigenlijk maar de auto, maar toen dacht ik, ja, met de bakfiets kan ik sommige plakken volle beter komen. Dus ik pak die bakfiets gewoon en dan doe ik het zo. En toen voor mezelf begon te denken, nou, ik hou het mooi zo. En ik heb er geen spijt van. Ja. Waar ben je nou met wanden? Ik ben hier even een dakje aan het opmaken. Een beetje zo'n, dat voor het aanzicht. Dus dan lijkt het wat, voordat we kunnen verkopen. Nou, ik heb al een paar huisjes en een paar verhuur ik. En die heb ik ook allemaal wat opknapt. Nee, ik gebruik helemaal geen auto. Ik doe alles al 22 jaar op een bakfiets. En alle jaren alleen nog in wolverkeer. Klussen. Ik heb er nou zo'n bakfietsen. Ja, een hobby. Dit is een hobby. Als ik een bakfiets zie, denk ik, dan die moet ik gewoon kopen. Maar die weet maar nooit. Als ik nog een keer personeel kreeg, kun je ook met die bakfiets op pad. Kennen de meesten jou in Wolvergeer haast al jaar? Ja, haast alle jaren, ja. Haast alle jaren. Het valt natuurlijk ook wel op, hè. Ik fiets er ook altijd door de straten hier, dus, en ik ben altijd in de buurt. Dus daar kennen ze je op laatst wel. En hebben jou ook nog een naam hier in Wolvergeer? Hoe steen jou hier bekend? Nou, ze zeggen tegenwoordig al wel Stanley bakfiets, maar dat is al van heel vroeger. Waar komt die naam bij? Ja, wij waren vroeger aan het renoveren bij een baas. En er was er een of andere Jan Hogeling, die woont hier niet meer. En die vroeg ik, waar is mijn hamer blijven, mijn Stanley? En sindsdien is het allemaal Stanley bakfiets. Ben je tevreden met je leven? Ja, ik ben wel tevreden met mijn leven, ja. Ik zoek natuurlijk altijd nog een vrouw, maar dat is zo'n compleet maatje. Ja. Ja, want hoe zei je wel? Ja, ja. Heel in de stad. Ja. Dus nog een leuke vrouw voor in de bakfiets. Ja, ja, maar wie wil een man met een bakfiets, hè? Ja, ik zou het niet weten. Waar wit? Ja, zo is het maar net. Speciaal type.